Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zondag 29 november. Sherin van Anrooy uit Capelle is bij de eerste wedstrijd van de Wereldbeker veldrijden gewond geraakt. De 18-jarige van Anrooy ging kort na de start in het Tsjechische Tábor onderuit en kreeg daarbij een draaiende remschijf in haar arm. Ze verloor daarbij veel bloed. Van Anrooy wordt vanavond geopereerd. Zo van een afstandje valt het niet meteen op, maar als je het van dichtbij bekijkt zie je het meteen. De Flowers-inlaag bij Kerkwerve ligt vol met kleine plastic korrels. Vrijwilligers van de stichting Bende van het Strand zijn hard aan het werk om ze op te ruimen. Eén van hen vond de korrels een paar dagen geleden toen hij 's avonds met de hond ging lopen. Daar heb ik een hoofdlampje op en ik scheen en ik zie enorme bergen met wit granulaat liggen. Althans, het heeft alle kleuren, maar het was voornamelijk wit. En enkele uren daarvoor lag dat het nog niet. En daar schrok ik me eigenlijk rot van, ja. De Bende van het Strand ruimt wel vaker plastic op, maar deze korrels zijn zo klein dat je ze niet zomaar op kan rapen. En daarom heeft een van de vrijwilligers dit ingenieuze systeem bedacht. Nou, we hebben een bovenzeef. Daar gaat de schelpen zo in en de zand. En dat blijft allemaal liggen en de zand valt er doorheen en de balletjes ook. En dan vangen we dan weer op met de tweede zeef. Want volgens de vrijwilligers zijn deze kleine, zo op het oog onschuldige korrels een regelrechte ramp voor dit natuurgebied. Een heel groot deel zou ook in de voedselketen terechtkomen. In de vis, in de vogels. De chemische troep die in plastic zit bevat endocrines en zorgt voor geslachtsveranderingen bij zeedieren. Hormoonstoornissen, ja, en dat eten wij dus uiteindelijk ook vrij één op één op. Hoewel ze er alles aan doen om de plastic troep weg te halen, zouden ze er liever voor zorgen dat het hier helemaal niet terecht komt. En daarom gaan ze nu op onderzoek uit. We gaan nu monsters nemen, dus we verzamelen het een en ander. En dan gaan we eens kijken of we kunnen achterhalen waar het vandaan komt. Anders ga je het niet oplossen. Dan blijft het letterlijk dweilen met de kraan open. Nu ligt dit spoor bij Terneuzen er verlaten bij. Maar met de toekomstplannen voor verbetering van de spoorverbinding Gent-Terneuzen kan de Scheldestad weer voorzichtig dromen van een eigen station en personentrein. Het zou natuurlijk geweldig zijn. Maar ik denk dat er meer mensen uit Gent gebruik van zullen maken die hier naartoe komen naar het geweldige mooie stadje Terneuzen. Ja? Ik kom nooit in België. Ik vind, het trekt me meer om naar de overkant te gaan, in Nederland te blijven. Ja. Meneer, u ziet het anders? Ja, ik zie het wel anders, ja. Want het is gewoon een hele mooie stad, Gent. En het geeft een mooie verbinding met het achterland, zeg maar. Tot 1930 was er ook personenvervoer per spoor in de regio. De geboren Zeeuws-Vlaming Joop Verstraeten weet er alles van en volgt de ontwikkelingen op de voet. En uiteindelijk komt hij er waarschijnlijk wel. De hoofdmoot zal toch weer vrachtvervoer moeten wezen. Want dat was vroeger ook zo. Met personenvervoer alleen dekte je de lading niet. Dus verdienen ze er ook niks aan. Het is maar de vraag van, krijgen ze zoveel vrachtvervoer dat ze daarmee de lijn interessant houden voor degene die er zijn geld erin moest steken. Op 21 december tekenen Nederland en België een intentieverklaring over verbetering van het spoor tussen Gent en Terneuzen. De Grote of Maria Magdalena-kerk in Goes is aan restauratie toe. De ramen boven het koor moeten opnieuw verloot worden door een glazenier in handwerk en moet ook herstelwerk aan het natuursteenwerk gedaan worden voor het terugzetten van de panelen. Totale kosten voor de restauratie bedragen €500.000. Er is een mogelijkheid om bij de provincie een subsidie aan te vragen. Daar zijn we nu mee bezig. En als dat lukt, dan krijgen we daar 70% subsidie op. En dat betekent dus dat we er dan zelf nog 150 bij moeten leggen. En dat zou dan wel aantrekkelijk zijn. Naast de restauratie moet er ook onderhoud worden gepleegd. Kosten daarvoor zijn €1,4 miljoen. Want er moet meer gebeuren. De vloer met de grafzerken moet gedeeltelijk opnieuw gelegd worden omdat daar verzakkingen optreden. De ondergrond is slap en tussen de pilaren is verstijving en dat komt omhoog. Hoewel een eerdere subsidieaanvraag is afgewezen, hoopt de kerk de onderhoudskosten vergoed te krijgen door het Rijk. Alle kosten van renovatie en onderhoud bedragen €1,9 miljoen. Wedstrijden spelen zit er voor de voetbalsters van Schoondijken, Breskes, Katzand even niet in. Toch komen ze een paar keer per week in actie. Dan gaan de hardloopschoenen aan en gaan ze op pad.
Dat doen ze niet alleen om hun conditie op peil te houden, maar vooral om geld op te halen voor het goede doel. We lopen eigenlijk voor kinderen die het niet altijd even makkelijk hebben, die een handicap hebben of iets heel zwaars in hun leven hebben meegemaakt. En FC Robbenstein vervult wensen eigenlijk voor die kinderen. Die zet die kinderen een dagje in het zonnetje. Iedereen kan de speelsters sponsoren, per kilometer of per totale afstand. En zo levert dat rennen ook best wat op. Ja, we zitten nu rond de 2000, maar we hopen wel al rond de 3000 te zitten. Maar ja, ik ben nu eigenlijk al heel blij, want het is echt al veel. Veel meer dan ik dacht. Ja, je hebt wel eens een moment als je naar buiten kijkt en het regent dat je denkt van oh, ik heb er niet zo'n zin in. Maar iedereen loopt en je motiveert elkaar wel heel erg. Want je ziet op de Strava van oh, die heeft weer gelopen, dus ik ga ook maar. En ook al moeten ze af en toe zin maken, ze gaan wel. De speelsters van Schoondijke Breskes Katzand lopen nog tot en met Oudjaarsdag om zoveel mogelijk geld op te halen. We begonnen deze ochtend met grijs en mistig weer en die wolkendeken bleef het ook lang volhouden. In de middag verbeterde het horizontale zicht weliswaar en loste de mist ook op, maar die bewolking bleef hardnekkig, waardoor de zon er niet doorheen kon breken op de meeste plaatsen vandaag. Vanavond en vannacht blijft het grijs met temperaturen die gaan zakken tot rond het vriespunt in het oostelijk deel van Zeeland tot iets boven nul vlak aan zee bij een zwakke wind uit het zuidoosten. Morgen blijft het ook bewolkt met in de namiddag en avond vooral wat lichte regen. Overdag hebben we temperaturen die iets hoger komen te liggen tussen 6 en 8 graden en de wind trekt iets aan en wordt matig uit het zuidwesten. Dan de middagse. De dagen daarna krijgen we te maken met wat lichte regen nog op dinsdag en temperaturen die dan nog iets hoger komen op 9 graden. Vervolgens houden we een beetje het licht wisselvallige weer, maar geleidelijk wordt het ook wat kouder. Later in de week liggen de temperaturen rond 6 graden. Tot zover Zeeland Nu van zondag 29 november. Ik wens u nog een hele fijne avond.